In Suriname is het eerste geval van de zeer besmettelijke Delta-variant van het COVID-19-virus bij een 7-jarig kind vastgesteld. Ondanks dit gegeven is er geen reden tot paniek, zegt directeur Rakesh Gayadhar Sukul in gesprek met onze nieuwsdienst. De Delta-variant van het coronavirus is op dit moment de besmettelijkste variant in de wereld en is reeds in meer dan 131 landen vastgesteld en nu ook in Suriname. De volksgezondheidsdirecteur geeft aan dat dit nog meer reden tot extra voorzichtigheid moet zijn binnen de samenleving. Wat ik zei, we moeten altijd alert blijven. We moeten alle mogelijkheden voor verspreiding proberen te minimaliseren. En je gaat een goed evenwicht moeten hebben. Je stippelt een beleid uit waarbij de kans klein is dat er mensen met een Delta-variant vrij rond kunnen lopen. We moeten wel beseffen dat geen enkel systeem 100% hermetisch stief is. Maar je moet streven naar 100% toe en dat doe je door de maatregelen die je in principe implementeert om de verspreiding te beteugelen. Aanstaande zaterdag wordt er wederom een selectie van monsters opgestuurd naar Nederland voor onderzoek, zegt Gayadhar Sukul. Gezien de COVID-19 gevallen in het land aan het afnemen zijn, moeten ieder te allen tijden voorzichtig zijn, meent de volksgezondheidsdirecteur. We moeten voorzichtig blijven. We moeten altijd alert blijven. Ten eerste, we weten, de Manaus variant die heeft al voor een ramp gezorgd in Suriname. En tijden van midden juli zo, eigenlijk het begon al een maandje eerder. En we weten dat uit de beelden van India bijvoorbeeld, dat deze Delta variant vreselijk veel leed kan zorgen. Voor vreselijk veel leed kan zorgen. En dat moeten we zeker voorkomen. En dan is het om te voorkomen dat er mass spreading events gehouden worden. Dus zo weinig mogelijk bij elkaar komen, feestjes, onnodig bij elkaar komen, moet vermeden worden. Kijk, voor werk. Voor werkgerelateerde zaken zijn er protocollen in place. Houdt u zich aan de protocollen, houdt u zich aan alle preventieve maatregelen. Want we willen geen verspreiding en we willen ook de groep mensen die ernstig ziek kunnen worden verkleinen. En dat gaan we doen door zoveel mogelijk mensen te stimuleren om zich te laten vaccineren. Het kind is op 9 juli vanuit Nederland teruggekeerd. 3 dagen na aankomst vertoonde het kind klachten en is onderzocht. Het resultaat dat het om de Delta-variant gaat is in het afgelopen weekend in Suriname aangekomen. Vooralsnog is er geen besmetting geweest binnen de familie van het kind.